er al 3 jaar haast naar uitzoeken. De laatste keer wie natuurlijk 2009. En dan begint alweer te tekenen hoe 2020. En toen ging dat oer. En 2021 ging ik oer. Dus we zijn er al heel lang mee bezig geweest. En ik vind het hartstikke mooi dat dit jaar betrokken is. En op dit naaie plak, dat hingen we 3 jaar geleden net betekend. Nee, want dit na je plak, wij kwamen hier correct aan, rieden naar in en toen zei het je ook al, alle raas, wat is hier druk? Ja, het is ongelooflijk druk. Ja, dat hik ik net toch, ja? Want we beginnen dan om 10 uur en we proberen altijd maar een goede start te komen. We hadden ook het koninklijk echtpaar even uitnodigen, omdat we ook graag de meesten die het hebben willen. Fantastisch, fantastisch, fantastisch. En wat de mensen ook, wat de mensen. We waren hier ook om de Vliegeniersbuurt, die mijn opa heeft geopend. Nou, daarvoor waren we hier natuurlijk ook. En we hebben natuurlijk het Polwarenpark hebben we mogen openen, dus dat is geweldig. Ja hoor. Dat is maximaal. De koning is jouw jeetje. Ben je wat van dat koningshuis? Nou, nee, op zich net zo. Maar weer toch een feest. En we zullen zien dat we er allemaal wat kwijt worden. Hè?